Drukke tijden. Peter Beens ook in Westendorf. Ondertussen Holland zingt Hazes. Hoe krijg je dat voor elkaar? Gewoon als ik klaar ben het vliegtuig pakken hier naartoe. En morgenochtend weer terug en dan donderdag weer Holland zingt Hazes draaien. Een druk programma. Het is deze week even druk, ja. Het is afgelopen weken eigenlijk al een beetje druk. Maar ik bedoel, alles voor het goede doel, hè? Dus helemaal goed. We hebben ook begrepen dat je met een nieuwe single bezig bent. Ja. Wat kunnen we daarover te weten komen nu? Nou, we zijn natuurlijk met een heel ander project ook bezig. Samen met Django en met Frans Duits. Dat is 3 man sterk. Alleen, ja, dat heeft nog even de tijd. Dat is nog even bezig. Dus ik zeg nou, ik ga toch in die tussentijd nog een nieuwe single uitbrengen. En we zijn ermee bezig. Dat is nog niet klaar, maar hij gaat waarschijnlijk volgende week of die week erop gaat hij op de markt komen. Uptempo, echt Peter Beense lied. Uptempo, dus helemaal gezellig. Voor meer informatie www.peterbeense.nl. www.peterbeense.nl en eigenlijk alle Facebook dingen zijn te volgen. Dus wat dat betreft, je weet nooit, via TV Oranje kun je ook dingen opvragen. Dus gaat altijd goed komen.